Ga je wat heljen? Ja, ik probeer het al vanzelf. Je maakt het nog 30 kilometer in 12 uur. 34 kilometer. Oh, in 12 uur dat helemaal, hè? Oh, geen jaar. Want je bent de allerlaatste, hè? Ja, maar ja, ik moet toch. Maar toch in de laatste wezen zelf. Maar wordt het net tijd om auto te stappen? Oh nee, ik ga nog even trooien. Ik wil helien. Ik wil helien. Ik wil helien. Maar je zit ik met scheef op een fiets. Ja, maar ja, dat is mijn heupen. Ik heb al lang een verkunstheupen. Zit er niet wat scheef in? Nou, ze met de ene, ja, dat zit net helemaal goed. Maar fietsen ze met, dat is wel. Ik kan beter wat fietsen rennen. Eén wachtje, meneer. Meneer, één wachtje. Wil je even wachten? Ja. Wat? Eén, Ja. één, ja, één nog wat. Wij krijgen contact met het bestuur. En die heeft ze nu gezegd, wij mochten jou net meer gaan letten. Want jou heiligt het net, want het is namelijk zo. Het is nog 10 minuten voor 11 en je moet er nog 30 kilometer. Ik vind het nooit. Je mag je wel terug. Je mag wat erop fietsen, maar tolenvoeren is de tolenvoeren. Als jouw kwartieren tol binnenkomen, krijg je geen medaille meer. Nee, Nog niet een pech. Ik ga een bol uitfietsen. Daar heb je ook gelijk aan. Ik heb een medaille. Ik fiets rooien. Oké, Dan oké. ben je een medaille. Oké. Ik vind het jammer Ja. dat je een medaille krijgt. Nou, het beste. Dus je ging het allemaal achterom? ja, we zijn besloten dat wij erachter blijven. Het is, nee, ik vind het net verantwoord om helemaal in te gaan. Nee, stel je voor, hè, wat er Ja. wat gebeurt, je gaat net een lekkere nacht in, denk ik. Nee. Ik lees op bed en tegen ik ben zo erbij. Ja, hè? Ja, dat kunnen we net op de zuid Nee, komen. dat kan het zo zijn. Nee. Waarom stap je net gewoon uit? Nee, ik stap net al. Ik fiets ik naar een vriendje daar straks. Een vriendje? Naar een vriendje daar, ja. Maar waarom mag je daar nou nog in? Hè? Daar kom ik wel uit, vriendje. Dus dan mag je nou helemaal naar huis te fietsen. Nou, helemaal. En wachtte ik hier op jou in Bolzert? Nee. Helaas het met dingen op mij. Ik net die vriendje? Nee. Ik weet niet mooi een broer van mij nou zit mij. Die met morgen weer aan het werk. Dus ik ben die laat op bed. Ha, heren. Hey, goeie jongen. Ah, goeie. Je zit hier nou als laatste.
Ja, het is wat mooi waar, no? Ja. Ja, het is noffelijk buiten, hè? En het is nou mooi waar, dus we moeten meewijzen. Ja, daar. Daarachterin, daar komt nog geen on. Er komt nog hier aan. Nou, nee, mooi te leven. Het is toch toch woorden west? Ja, het is toch woorden west. Dat ben je fietser, joh. Ja, wordt er 15 voor, dat is juist daar. Is dat zo? Jawel. Je dat de laatste? Ja. Zullen we zijn taai horen? Ja, we gaan ze taal juichen. Ja. Nee, dat was 4 dan, hè? Ja. Hey! Zo. Ik mag u niet meer laten gaan. Het is 12:30. Maar dat vind ik nou, zit me. Meneer, ik heb orders. Ik fiets wel gewoon terug. Ik ben, Wilt u dan even 5 tellen wachten? Dan ga ik even in overleg nog met het bestuur. ja. Als u nu in de bus stapt, dan krijg je nog een medaille. Doe je dat niet, dan krijg je geen medaille en deze wordt niet geregistreerd bij de andere ritten die je hebt gemaakt. Dan mag het maar even. Daar win je. Ja? Oké. Zo. Voor mij zit er verder geen punt van. Ik zal jou de medaille, Jan, want ik het jou denk ik om. Oh ja, want die hoek. Uiteindelijk wel, denk ik. Maar ik zal hem je, Jan. Oh, Kijk eens even. Nou, ik heb het toch verbracht en ik heb een medaille nou. Ja. en ik gang het dan. Nou, hoe ga je nou in de hoer staan? Ik ging wel op een fietsje. Nou, ik weet niet of dat wel maat. Ja, Hoe ben je al in Bals het komen van een man? nou op een fietsje. Ook op een fiets. Ik heb een fiets. En jou rieden nou weer, willen nou naar Fransie, daar rieden weer op een fiets. Oh, Ja, dat wordt wel een probleem, denk ik. Is ik, ja? We nemen uw verantwoordelijkheid en we brengen jou ik naar thuis. nou, dat is niet goed. Nee, dat weten we wel, maar wij vinden wel dat het maakt. Ja. Dus we doen dat even. Ik vind het Even. wel ook. Even. Maar goed, het is ook het hier voor een, misschien ook het hier voor jou met tussen binnen. Ja? Ja, zeker. Maar ja, dan krijg je in elk geval maar een goede gemoedsrust erbij. Dan heb ik maar een goede gemoedsrust erbij. Ik neem even een echte zonema en een sleep om het leven, jongen. Ja, dat komt wel goed. Een sterk idee, prachtige beelden, een verscheidenheid aan emoties die bij de kijker worden opgeroepen, respectvol gemaakt. Zoals de makers zelf schreven in een toelichting pleidooi, en dat weten we al, soms valt alles op zijn plaats. De persoon was een cadeautje, het resultaat het beste wat er gemaakt kon worden. Dat vond de jury ook. De winnaar van de Gouden NL Award 2012 is Omroep Friesland met de laatste fiets.